Vanavond pannenkoeken. Grote kans dat de stroop die je erop smeert uit Dinteloord komt. In Nederland staan namelijk 2 suikerfabrieken en eentje staat in Dinteloord. Nederlandse boeren verbouwen samen meer dan 80.000 hectare suikerbieten. En uit elke suikerbiet kunnen ze 35 suikerklontjes maken. Maar ze maken er nog veel meer van. Er zijn zelfs autobanden waarin suiker verwerkt is. Deze zijn vanochtend aangekomen. Die zijn vers van het land. Net bij ons binnengebracht. Zelfs voor de hoogste baas van de suikerfabriek blijft zo'n eerste campagnedag toch elke keer weer een speciaal moment. Ja, toch wel een beetje spannend weer. Hè? We hebben een jaar stilgestaan. Heel goed onderhoud uitgevoerd in de fabriek. Maar vandaag is het wel voor het echi. Anders dan in andere jaren is dit jaar natuurlijk corona. Een besmetting onder het personeel zou mogelijk desastreuze gevolgen kunnen hebben. Je moet zich voorstellen, wij draaien hier in een 5-ploegendienst. Dus we hebben best scenario's bedacht met elkaar dat mocht een ploeg ziek worden, dan kan je altijd nog afschalen naar een 4-ploegendienst. Maar dat is wel heel zwaar voor de mensen die er op zijn. Dus dat is iets wat we met elkaar willen voorkomen. En dat is ook de reden dat we dat protocol hebben opgesteld. Streng protocol zo? Een streng protocol, ja. Is er een extra beperking bij de productie, deze maatregelen? Nee, dat niet. Nee. Het maakt het hooguit wat ongemakkelijker. Op het moment dat je je collega wil helpen bij een probleem in de fabriek. Ja, dan is het toch even attent zijn met elkaar, 1,5 meter in acht nemen. Kan dat niet, dan gebruiken we een mondkapje. Vanaf vandaag is het weer een komen en gaan van die vrachtwagens en worden de bieten hier weer binnengebracht. De komende maanden wordt daar suiker van gemaakt. In totaal wordt 7 miljoen ton suikerbieten hier in deze fabriek verwerkt. En even voor de beeldvorming, dat zijn 1,7 biljoen suikerklontjes. Heel veel dus. Door de droge zomer zit er wel iets minder suiker in de bieten dan in voorgaande jaren. Het is natuurlijk gewoon een levend gewas. Ja, en water was dit jaar wel schaars. Op sommige percelen is ook wel gesproeid. Maar neemt niet weg dat de opbrengst per hectare dit jaar iets lager is dan andere jaren. De bietencampagne duurt nog tot 24 januari.